Ambraza kan helend werken voor deze samenleving die gesplitst en in een dip is. Dit zei Karel Breeveld van de Doekern Uitvlucht Kasaba Olo. Deze kern heeft vanmorgen voor Krasnapolski gratis brasa's gegeven aan de voorbijgangers. Breeveld zegt dat dit initiatief als hoofddoel heeft de mensen een hart onder de riem te steken en aan te geven dat ze er zijn om er het beste van te maken. Verder kan een brasa ook genezend werken op mensen die somber door het leven gaan. En we willen Suriname hoop geven. Hoop geven dat we in staat zijn om samen inderdaad het beste van dit land te maken. Dus de brasa's moeten inderdaad als zodanig worden gezien. Ja. De bedoeling is dat we het ook in andere wijken en buurten gaan doen. Omdat we denken dat het helend werkt voor de samenleving. De samenleving is inderdaad gespleten. De samenleving zit in een dip, als je het mij vraagt. En de samenleving heeft een opbeuring nodig. Dus wat dat betreft. En het laatste punt wat we aanhalen op ons foldertje. En dat foldertje is vrij duidelijk. Ik bedoel, iedereen kan dat lezen. Daar staat ook erop van, hey, een goed voorbeeld om na te volgen. Dus het is niet per se van ons, het is een initiatief. Maar het is een goede voor Surinamers om elkaar een brasa te geven en elkaar te empoweren. Dus als ik 's morgens op kantoor kom, dan mag ik mijn chef een brasa geven. Heel goed. Ik denk dat het wonderlijk werkt. Dat is de praktijk. Er zijn onderzoekingen geweest hierover. En het onderzoek wijst uit dat mensen die in een werkomstandigheid elkaar 's morgens een brasa geven. Ook al zijn ze het niet eens met elkaar, maar gewoon een brasa. Dan heb je een geweldige start en de kwaliteit van het werk gaat omhoog. Op de vraag als dit ook een soort van campagnevoering is, geeft Breeveld aan dat zijn politieke partij altijd campagne voert. Hij haalt als voorbeeld aan dat je de soft, hard, intensief en minder intensieve campagne hebt. Maar deze gratis brasa's hebben volgens hem meer te maken met de oprechtheid van doe naar de Surinamers toe. Maar het draagt bij aan de campagne. Wat is het probleem? En dan voeren we voeren toch? En dan leven we leven. Er zijn nogal wat mensen die zeggen nee, het hoeft niet. Als je kijkt naar de zwevende kiezers, elke keer opnieuw een leger wat steeds groter wordt. En dat geeft aan dat politici in het algemeen het niet goed doen. En dat betekent dat politici aan oprechtheid tekortschieten. En politici aan openheid, transparantie tekortschieten. En we moeten wat dat betreft, het hele politiek bedrijf in Suriname moet op de schop, de manier waarop het geschiet. Althans, hoe we politiek voeren. Het moet inderdaad eentje zijn waarin we zeggen, we zijn pro-Suriname. We zijn voor dit land. En alles wat we doen, doen we in het belang van Suriname. Of we nou voor of tegen stemmen, is het in ons idee altijd in het belang van Suriname. Aldus Karel Breeveld van de Doekern Uitvlucht Kasaba Olo. Samen met enkele partijgenoten heeft hij vanmorgen voor Hotel Krasnapolski gratis brasa's gedeeld met de burgerij. Dit initiatief heeft onder andere als doel mensen bij elkaar te brengen, saamhorigheid te stimuleren en troost te geven bij verdriet.